Wat gebeurt er de komende tijd rond jullie? Ja, wij nemen het fase 3 en 4 en dat betekent het stuk dik even ten zuiden van de Vlaamse Veert richting de West-Rijn. Dat gaat eruit in 2 fases, dus om en om. Dus de ene baan eerst en de andere baan daarna. We zitten in die periode onder simmer een soort oerlijst en een soort afsluitings. Nou, een soort oerlist, dat denk ik net. We krijgen als nou een 100 kilometer zone, dus heb ik al je wat stadige rijden. Dat had nou geen probleem, dan denk ik net. Voor de zomer ben we klaar. Hè. We houden het op de eerste week in juli ongeveer, dus voor de bouwvaart ben we klaar. Ja, dat het hinder jou, dat is altijd natuurlijk een beetje zo, maar ik denk dat het wel krijgt als nou heel wat meevalling gaat. En de Vallon, dat is een soort sloepverkeer, of tenminste meer verkeer dan oors. Ja, is dat waar bij de Sjaak, om het maar even kwart door de bocht te zeggen? Ja, naar eerlijkheid te zeggen, natuurlijk is het een omleidingsroute. En wij adviseren iedereen om die te broeken. En dat houdt in dat het over gelijkwaardige dikken rijden blijft. Dus net over de Lietse dikjes. Dat willen we heel graag, dat proberen we met de boeren aan te gaan. Het is aan de burgerbevolking om het zelf op te volgen. En ja, het blijkt wel een beetje dat er toch altijd mensen binnen die het kwarte paard kiezen. Nou, dan krijg je een stuk uitlist van de provincie. En wat denk je dan van het dwarsbelang? Ben je dan tevreden steld? Nou, wat het weer met die stielslagen, we wisten net hoe dat al eindig is, hoe slimmer dat weer. En we hadden er wel vertrouwen in dat het gewoon op een goede manier behartigd werd. Dat het aardek wordt met die fooielagen wat er zijn wordt en dat er nog geen verontreiniging meer in het water komt. Nou ja, feit is dat die dik aan de komende 2 maanden dat we een pruttig verkeer wat er het dorp heen krijgen. Ja, de rest is het dorp net helemaal op ingejochten. Het had, in november had het ook tegen geweest. Nou, het had gelukkig ben er geen ongemakken gebeurd, dus we hopen dat het nog ook weer goed gaat. Ja, alleen wat ik jaren vanuit je kant, het grote verkeer, het zwieren verkeer, riet dan vaak via de zijkant van de dieken. En daar is het wel eens wat minder met de dieken aan het worden, toch? Ja, de volume is net bereiken op een hele prettig verkeer. En nog in hier natuurlijk versioen dat de centrale tegen me hebben zoeken en dat iedereen over de volume gaat zoeken. Maar de dik gaat eronder te laaien. Dus, maar klaar, daar hebben we in contact met de gemeente en met de provincie. Dus op het moment dat het project Aron is, dan hoop ik dat we daar eigenlijk een keer mee aan tafel gaan. Nou, zij rijdt me echt in zijn verhaal. Bob Dakkum, daar gaan de stielslagen er alle jaar uit. Daar komt Zaan in. In jou toen echt zoiets van, goh, dat hier tegen de Volume echt wel fijn was. Ja, die vraag hebben we in november gesteld en dat had het toen al voor zijn dat we geen optie. Tot joer. Tot joer. En de folielaag die maar ik goed veel heb ik daarvan wijzen. Dus ja, ik vertrouw me op onderzoeken van de onafhankelijke partijen dat het dan inderdaad goed is. Nou, in jouw verhaal, ik neem het maar even, gevarenspots op een route. Wat bedoel je daarmee? Jouw doel is denk ik even een beetje groen die we verwijderen, met dit wat verhoogde gehalte zo'n stoffen hier. Ja, dan denk ik alarmfase 1 of show dat oors. Nee, dat is absoluut net alarmfase 1. Nee, zeker net, want dan weet ik een hele hoop principe worden. Nee, je hebt een militie hoeveelheid, je hebt een containerbak vol, hè, 30 kub of iets dergelijks, 34 kub. Een absoluut laagje in de groen van ongeveer 30 centimeter en daar zit op een of andere manier toch wat verhoogde waarden in. Die kunnen we er goed uithalen. En de gewone bargen, maar die hem daar zwaar genoeg uit? Nee, daar hoef je ook geen zware noten mee. Dat is toch de vraag die de mensen wel stellen, hè, als leek? Absoluut, en dat snappen we. We hadden natuurlijk eerder in de presentatie Erik Onjo van ja, hoe slim is dit? Nou, dat is slim als het zei van het mij en het wezen, dat klopt. Maar is het slim voor de volkszoeners? Nee, dat valt heel wat mee.